Als het om chemische vloeistoffen gaat, is duurzaamheid niet het eerste waar men aan denkt. Toch bestaan er in die branche ook mogelijkheden voor een meer milieuvriendelijke omgang met chemische oplosmiddelen. Michiel Hoendekamp en Ben van Boekel van Remat Chemie in Helmond kunnen vertellen hoe door middel van destillatie verschillende oplosmiddelen schoongemaakt en hergebruikt kunnen worden. Onze branches zijn productiebedrijven en farmaciebedrijven. Productiebedrijven die hun oplosmiddelen verontreinigd hebben met vervuiling, wat er op den duur verzadigd raakt. En dat materiaal wordt aangeboden ter destillatie. Bij hun in het proces zijn deze materialen verontreinigd of verzadigd, waardoor dat ze dan een destillatie kunnen toepassen en een schoon materiaal weer kunnen hergebruiken. Het begint bij de ingangscontrole. De ingangscontrole wordt een monster genomen en naar het lab gebracht. Door middel van een proefdestillatie kunnen wij bepalen wat de kwaliteit is van het product. Door middel van een GC en een Karl Fischer methode. Karl Fischer methode is een watergehalte bepalen. En in GC kunnen wij bepalen hoe zuiver dat het materiaal is. De geproduceerde kwaliteit hangt af van het materiaal wat wij binnenkrijgen. Naar aanleiding daarvan kunnen wij het materiaal weer op spek brengen en dat kan van spoelkwaliteiten tot ver boven de 99%. Zodat het originele product weer in originele staat is. Er zijn vooral twee soorten destillatietechnieken. Enerzijds is er vacuüm filmverdamping. Hierbij worden de afvalstoffen zoals verven, lijmen en harsen van het schone oplosmiddel gescheiden. Anderzijds hebben we fractionatie en daarbij worden de oplosmiddelen in zijn kookpunt gescheiden. En dit gebeurt door middel van moleculaire scheiding door het kookpuntverschil in de vloeistoffen. Er zijn klanten die gebruiken het schone middel als spoelmiddel voor de reactoren. Te spoelen waar bijvoorbeeld lijmen, harsen, water of pigmenten in opgelost worden. Na het langdurige spoelen wordt het product zo ver ontreinigd dat het niet meer inzetbaar is. Dan zou het vernietigd moeten worden wat echt een milieuverontreiniging veroorzaakt. En er moet nieuw materiaal gekocht worden. Door middel dat wij het destilleren kunnen we het product terugwinnen en is het weer voor hergebruik inzetbaar. Er is een gemiddeld rendement van 80-85%. De overige 15-20% wordt elders vernietigd met terugwinning van energie. En dit gebeurt voorzakelijk in de cementovens. En hier worden ovens verwarmd en wordt de energie weer bespaard. In 70% van de gevallen wordt het oplosmiddel door een bepaalde klant gebracht en wordt het na reiniging weer aan deze klant teruggeleverd. In de overige 30% komt de klant alleen het oplosmiddel brengen en hoeft deze het niet terug. Dan kan het weer op een andere manier teruggebracht worden in de markt. In ieder geval wordt er gezorgd dat het oplosmiddel niet weggegooid wordt, maar een tweede leven krijgt. Wat scheelt in kosten en beter is voor het milieu. Het duurzaam van het proces is dat het product weer hergebruikt kan worden. En dat er geen nieuw materiaal geproduceerd hoeft te worden. En door het recyclen wordt er in feite het product opnieuw inzetbaar voor de klanten om te spoelen. En van de andere kant is het duurzaam dat de restwarmte die wij in het condenswater terugkrijgen van de fabriek, kunnen we gebruiken voor de kantoorverwarming en de overige bedrijfslocaties.